Er is niets mooiers dan een kikker te zijn. En ik dan? Vroeg Eend, die toevallig hoorde wat Kikker zei. Vind je mij soms niet mooi? Helemaal wit. Nee, zei Kikker. Daar vind ik niks aan. Niet eens een streepje groen erin. Maar ik kan vliegen en jij niet. Oh ja, zei Kikker. Dat heb ik. Want het karakter Kikker past heel erg goed bij de jazzmuziek. Zijn emoties en zijn reflectie op het leven van Kikker, die komen heel erg overeen met veel jazzmuziek gevoelens. Maar plotseling was Eend los van de grond en vloog ze sierlijk boven het landschap. Om kinderen in aanraking te brengen met akoestische muziek en met geïmproviseerde muziek, dat vind ik, ja, dat is een van mijn missies die ik heb in mijn muzikale leven. Kikker heeft de blues is echt een jazz theatervoorstelling. Dat wil zeggen dat het niet een heel erg voorgeprogrammeerde voorstelling is, maar hij zit heel los in elkaar. Er worden 5 verhalen verteld waarbij projecties zijn van de tekeningen van Max Veldhuis. De verhalen worden verteld door Nico de Vries. En de muzici zijn Angelo Verploeg op trompet, Maarten Ornstein op saxofoon, Mark van Roon op piano, Joshua Samson op percussie en ikzelf op contrabas. De voorstellingen zien er net als bij een jazzconcert iedere keer weer anders uit. Het is voor mij heel erg belangrijk dat het concert los in zijn vel zit. Daarom heb ik met Nico de Vries ook zo'n goede samenwerking. Dat hij iedere keer afhankelijk van de zaal weer zijn verhalen aanpast. En dat wij als muzici ook de ruimte hebben om iedere keer ons aan te passen. In die zin is het geen gestileerde voorstelling geworden, maar echt een jazzvoorstelling waarin zowel ouders als kinderen kunnen kennismaken met waar jazzmuziek echt over gaat. Door de verhalen van Kikker. Op een dag begonnen ze aan het laatste stukje brood. Het is op, zei Haas somber. Als er geen hulp komt, gaan we dood, zei Eend. Max Veldhuis was zelf jazzliefhebber en wilde heel graag dat zijn verhalen werden voorzien van jazzmuziek. En de samenwerking was daar heel erg natuurlijk in. En we hebben samen gezocht naar de muziek die het beste paste bij zijn verhalen. Ik weet het, riep Kikker. Ik zwem naar de heuvels aan de overkant om hulp te halen. Haas keek bedenkelijk. Het is veel te ver en de stroom is te sterk, zei hij. Het is te gevaarlijk. Maar ik zwem het beste van iedereen. Sommige mensen denken dat jazzmuziek niet geschikt is voor kinderen. Maar ik heb gemerkt dat voor kinderen dat niet het geval is. Want zij weten eigenlijk nog niet wat jazzmuziek is. Kinderen weten heel goed wat ze mooi vinden, wat ze niet mooi vinden. En ze kunnen eigenlijk veel meer aan dan dat wij vaak denken. En jazzmuziek is zulke communicatieve muziek dat kinderen daar heel makkelijk bij aansluiten. Zij zien mensen op het podium muziek maken. Ze zien ze communiceren met elkaar en daardoor is het voor hun iets statisch en hebben ze heel veel plezier aan. En hij dacht tevreden aan zijn eigen fijne warme bedje.